Een schitterende plek voor zo'n mooie voetbalwedstrijd. Maar waar PSV over het algemeen verrassend weinig moeite heeft. Laatste overwinning in de Eredivisie voor Sparta tegen PSV. Meer dan 20 jaar geleden. Aaron Winter scoorde nog, zo lang geleden dus. Waar kan je ook op? Deze. Werk van Kitolano, die de bal heeft en daarbij ook nog eens een keer schouten raakt. Die kan daardoor niet mee verdedigen. Het biedt Negli wellicht een eerste kans. En Piet. En in ieder geval de kans om Lauritsen te zoeken. Dat werd nog net verdedigd door PSV. Eerste dreiging is er van Sparta. Bakayoko. Tilman. De Jong, Tilman en de goede redding van Olij. Snel gecombineerd door PSV, dwars door het centrum. Eerste werk voor de keeper in het oranje, die zo graag ook in oranje wil. En daar weer een stap dichterbij is gekomen. Terugleggen richting Lang. Schot is hard. Oh, schitterende bal van Noah Lang. En Sparta ontsnapt, want hier had ook Olij geen antwoord op. Snoeihard. Maar net te hoog. Volgende corner Veerman. Nu is hij vooral strak en is het weer de lat. Nu Boscarli. Dat is twee keer in 10 minuten tijd. En daarmee opgeteld nog die kans voor Tilman die Olij goed pakte. PSV dus drie keer dicht bij de 0-1. Zit van Noah Lang. Vriends niet. Dat voor Olij. Best Lang. Best komt er langs bij Clement. Voorzet vrij makkelijk te verdedigen. Maar goed, dan is Veerman er nog. Die heeft hem aardig liggen. Maar laat niet lekker doen. Het bleef wat stuiteren. Lang. Krijgt een duw en dus een vrije trap. Deze. En die kan het ook, maar ja. Olij met zijn tweede uitstekende ring van de dag. Prachtige vrije trap van Jordan Theese. Lang gaat even naar de zijlijn. Praten met Bos, praten met de medische staf. Wat is nou het idee? Hier het moment. Je ziet. Lopen gaat gewoon niet vanzelf. Voelt hij er even aan. Schouten. Goed ingespeeld. De Jong goed klaargelegd. Tilman. En dan is daar de ring van Olij. De rebound komt er niet. Krijgt het niet genoeg in de hoek. Tweede kans voor Malik Tilman. Een frustrerende middag zo voor Noah Lang. Die hoopt op ook een hoofdrol tegen zijn stiefvader, tegen Nordin Bukhari. Hij moet er geblesseerd af. En is dat dan ook? Meteen einde Nederlands elftal voor hem voor deze interlandperiode. Deze ligt de Guzman. Kom nog door. Dest. Voorzet van Dest. De Jong kopt. En dan is het dus ook meteen raak. Bij Sparta zijn er nog protesten, omdat er in aanloop in die aanval wel her en der een overtreding leek te worden gemaakt. Higgler fluit er niet voor en dan is de kopbal van De Jong feilloos. Daar een duelletje, dat is inderdaad een overtreding. En heeft het invloed op dat doelpunt van De Jong? Of is het eigenlijk een soort nieuwe aanvalsfase? Dat is de vraag die hij moet beoordelen. En het is een vrije trap. Geen 0-1. Lauritsen, natuurlijk wint hij in de lucht. Is dat Hens? Het mag voorlopig door. Want daar is Negli. En die schieten wel heel ver voorlangs. Ja. Ik denk gewoon een heel slecht schot. Dat zou natuurlijk nog steeds een slechte voorzet kunnen zijn.
heeft nog veel meer tijd dan hij hier neemt. Wordt daar nog hens geclaimd. Maar goed, dat doet er niet zo heel veel toe, want de aanval gaat verder en de kans is groot. Het is gewoon een slecht schot. Zo ver wegdraaiend. De Jong. Een makkelijk bal voor Bakayoko. Die geeft De Jong weer een lastige bal vervolgens. Maar balbeheersing goed genoeg om wel in balbezit te blijven. Lozano. Uitstekend. De Jong prachtig gespeeld. Ja, dan moet het dus raak zijn. En dat is het dan via Tillman. Schitterende aanval PSV. Met Lozano en De Jong ook in een hoofdrol. En Tillman had al een paar kansen in de eerste helft. Maar op deze bal heeft ook Olij geen antwoord. Uitstekende opening van Lozano. Bakayoko, deze sprint buitenom. Daardoor Bakayoko naar binnen. Schitterend! Magistrale treffer van Johan Bakayoko om er 0-2 van te maken. Je moet wat meebrengen om Nick Olij in deze vorm te passeren. Bakayoko denkt, nou, probeer deze maar eens tegen te houden. En geen schijn van kans voor Olij. Xavi Simons denkt, even terugkijken. Bakayoko. Er is geen enkele rugdekking nog voor Van der Kust. Dus Bakayoko, nou weet je wat. Daar gaan we maar weer. In combinatie met De Jong. Tillman die schiet, maar hij schiet wel net naast. Deze. Goeie bal. En Olij, de rebound zit er dan wel in. Vertesse. Nadat de kopbal van Til nog kon worden gepakt. En Olij zal ook denken, ja, wacht even. Eentje kan koppen op een paar meter afstand. En dan staat er nog eentje vrij op een paar meter afstand. Dat is wat merkwaardig. Sparta 5 man terug tegen de 4 aanvallers van PSV. De Jong. Lozano krijgt een duw in de rug en dus een penalty. Er is toch heel weinig discussie over deze beslissing van Nichten. Maar Olij heeft hem en de rebound zit er dan toch in. Dat is sneu voor de keeper. Die misschien zelfs wel klem had kunnen hebben. PSV oppermachtig vandaag op het kasteel. Met een dik verdiende 4-0 zegen.